Dat wil jij zeggen. Mama C, mama Sa. Vindt u dat een leuk liedje? Volgens mij is mama C, mama Sa vanaf nu ook een goochelspreuk. Ik tel tot 3 en dan roep jij zo luid als ik kan mama C, mama Sa. Afgesproken? Oké, 1, 2, 3. Volgens mij zou jij ook een Josje kunnen zijn. Maar gaan we eens kijken of jij ook kan toveren, lieve schat. Ja, want als alles goed is gegaan, abracadabra. Dan hangen al die snoepjes aan elkaar. Josje van K3 heeft gewoon een stuk perkament tevoorschijn getoverd. Wacht, als ik het stuk perkament mag houden, ben jij dan tevreden met je snoepjes? Ga je die delen met de mama en de papa? Oké, alsjeblieft, die zijn van jou. Neem ze met beide handjes vast, of weet je wat, ik ga ze zo rond jou hangen. Dan heb je een echte K3-ketting. Ik help je even hier van het grootste trapje. De rest zijn we volgens mij alleen.